Dronriep, bettendwarp van IJse IJsinga. En dus nemen wij de astronaut eerst mee naar het bettenhoes en het graf van de sterrenkundige. IJsinga is hier vanzelfs vernieuwd om zijn planetarium, maar is er dat ook bij de internationale collega's van Kuipers? Denk ik niet. Ze kennen wel het Nederlandse geweer, zoals Huygens bijvoorbeeld, Tony van Leeuwenhoek. Maar anderen wel. Een van mijn Amerikaanse collega's kent dat wel. En ik heb natuurlijk ook verteld over het prachtige planetarium hier en IJse IJsinga. Ongeveer een jaar geleden hadden wij de grafsteen van de IJse IJsinga restaureren. En toen hingen we wat van, we zoeken eigenlijk wat dwaamatten. Om de beddendaai van de IJse IJsinga heen. Toen is het idee ontstaan om er wat mee te doen. Een schot in de roos, want ook gauw is de lezing uitverkocht. Ja, dit is de kans dat we erheen kunnen. Ja, en dat je een Dronriep, want dat is wel heel bijzonder. We zijn er wel blijven heen. Ik vind het wel heel bijzonder. En is die wel voorbereid van de liefde? Ja. Ja, is het tarret? Hoe is dat die? Nou, ik ben al naar het planetarium best. En nou, hij is net hoor, maar ik ben wel heel veel van de planeten te weten komen. Dank u wel. Kuipers vertelt verhalen en liet foto's zien van zijn reis naar het ISS. In een foto weer de Friese misschien nog wel bijbleun, die van de Alve Sterrenkoorts. Ik volgde het natuurlijk. We kregen het NOS-journaal werd naar boven gestuurd, een paar keer per week. Dus ik kon af en toe het een beetje volgen. En natuurlijk was het een prachtige winter toen. Met heel weinig bewolking. Dus ik heb schitterende foto's. Vooral, want in die tijd vloog ik alleen 's nachts over Nederland heen. Dus ik heb prima foto's van Nederland en Friesland bij nacht kunnen maken. Die Soyuz is heel krap. Maar dan kom je zeg maar in het ruimtestation. En dat is een stuk groter. We kwamen aan met kerstavond, dus het was meteen gezellig. En dan moet je even wennen aan het feit dat alles zweeft en dat je collega's dus op hun kop kunnen hangen. Dit is ook leuk. Elektrische schroevendraaier. Als die naar rechts draait en je zet jezelf niet vast, dan ga jij naar links. Dit is natuurlijk wel speciaal. Een Nederlander die het met een Russische raket de lucht in gaat, dat is magnifiek. En dan in Dronriep? Ja, ik wist het net dat hij een oude band hier met de pastorie van deze parochie. En dat maakt het wel uniek nou. Om hem hierbij te brengen dan in connectie met het planetarium. Dus heel leuk bedacht.